Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Stel je eens even kort voor. Ja, nou, dankjewel Reinier dat ik hier vanavond mag zijn. Mijn naam is Sarah V. Lombre en ik ben werkzaam voor Cultuurhuis Heerlen en platform Amateurkunst Heerlen. Ja, en je hebt een aparte titel. Hè? Ze kwam naar binnen en ik dacht meteen van... Dat had ik nog nooit gehoord. De titel cultuurmakelaar. Cultuurmakelaar bij het Cultuurhuis in Heerlen. Ja, zegt ze toen, de functie moet een naam hebben, hè, maar dan toch makelaar. Wat houdt de functie precies in? Ja, we makelen cultuur, hè, zoals het zegt. Nou, wij als cultuurmakelaar ondersteun ik amateurkunsten, verenigingen en informele makers bij allerlei vragen die zij aldoende tegenkomen. Zoals hoe werven we leden, maar ook hoe vragen we subsidies aan voor activiteiten die we willen organiseren. Oh, dus je bent een klein beetje mannetje van alles dan op dat gebied. Ja, een beetje wel, ja. Dat maakt het ook heel erg leuk om dat te zijn. Cultuurhuis Heerlen, wat kun je daarover vertellen voor de mensen die nog niet zouden weten wat het Cultuurhuis in Heerlen is? Ik kan me bijna niet voorstellen, hè? Met good old Lex, vroeger ook, hè? Ja, absoluut, ja. Ja, Cultuurhuis Heerlen, inderdaad. Wie kent het niet, zou ik bijna vragen. Wij zijn het Cultuurhuis Podium voor Amateurkunsten aan de Sittard-Weg. Midden in de wijk, zeg ik altijd. Maar ook midden in de wereld. En je kunt bij ons terecht voor een heel mooi programma door het jaar heen. Muziek, toneel, ook dans. Maar ook cursussen worden er gegeven. Er worden verschillende exposities gehouden. Dus er is eigenlijk altijd wel iets te doen bij ons. Ja, en het is ook nog lekker knus daar, hè? Ja, zeker. Het is niet zo massaal. Vertel iets over die inrichting daar. Hoeveel mensen kunnen er maximaal in? Vertel. Ja, ons theatercafé is een heel prettig knus theatercafé. Eigenlijk een beetje een huiskamergevoel. Waar we iedere dinsdag ook een muziekcafé hebben. En dan hebben we ik denk een man of 80 toch in de zaal staan. Wat moet het? Wacht even, je zegt muziekcafé. Ik wil nou ook even alles weten. We gaan het zo meteen over iets heel anders hebben natuurlijk. Maar muziekcafé, wat moet de kijker-luisteraar zich daarbij voorstellen? Dat is eigenlijk variërend van Americana, blues, rock, dat toch bij ons staat. En dat is dan iedere dinsdagavond in ons café. Dus daarom ook de titel Muziekcafé. En het leuke is dat het ook altijd heel betaalbare concerten zijn. Want dat vinden wij ook heel belangrijk, dat cultuur voor iedereen toegankelijk moet zijn. En het mooie ook aan onze knussigheid is dat je kunt met je vriendengroep komen, dan is het leuk. Maar kom je alleen, nou dan ontmoet je altijd een gelijksgezinde en heb je toch altijd een gezellige avond. Het Cultuurhuis aan de... Cultuurhuis Heerlen, Sittard-Weg, nummer 145. En www.cultuurhuisheerlen.nl. En daar staat na de zomer ook weer het hele programma op. En nu gaan wij langzaam naar hetgene waar je eigenlijk voor hier bent. Want aanstaande zaterdag gaat dat al beginnen. Hè? Vertel er even iets over. Wat staat van 30 mei tot en met zondag 7 juni te gebeuren daar in Heerlen? Ja, van 30 mei tot en met zondag 7 juni hebben wij de Week van de Amateurkunst Heerlen 2026. En dan kun je eigenlijk 30 activiteiten bezoeken op 20 locaties. De Week van de Amateurkunst is de week waarin we eigenlijk alle amateurkunstenaars nog een keer extra in het zonnetje zetten. Nog een keer extra aandacht geven aan wat er eigenlijk wekelijks gebeurt binnen de gemeente Heerlen. Dus je kunt fanfares bezoeken, harmonieën, dansscholen. En dat eigenlijk allemaal op hun eigen locatie. Waar ze altijd repeteren, op hun eigen tijd. En eigen locatie, eigen tijd en eigen plek, ja. Ja, dan zeg jij 30... Eigen dag ook. 30, hoe zei je dat? Dus op hun eigen dag, eigen tijd en eigen locatie. Ja. En daarmee maakt het ook eigenlijk heel toegankelijk om daaraan deel te nemen voor de verenigingen. En zij zetten hun repetitie open. Soms zijn ze op zoek naar nieuwe leden. En soms vinden ze het ook gewoon heel erg leuk
om publiek binnen te laten en deelgenoot te maken van het verenigingsleven en hun repetitie. Ja, waar is die start, Sarah? Leg eens even uit. De start is komende zaterdag. En dat doen we op het Schelmenhofje tegenover de Nieuwe Nor. En daar is eigenlijk tussen 12 en 4 zijn er een aantal previews die we laten zien. Previews? Previews, ja. Wat laat je daar dan zien? Ja, moeten mensen komen kijken natuurlijk. Ja, zeker. Ja, zeker. We hebben een oproep gedaan aan de verenigingen in Heerlen en aan de makers om dit jaar samen mee te doen met we doen een beetje altijd een gezamsproduct. Om samen te kijken van wat kunnen we maken en samen te presenteren. Maar toch met andere kunstvormen. Dus dat we niet alleen maar muziek en niet alleen maar dans, maar we laten alles een beetje bij elkaar komen. En daar zijn een aantal verenigingen die hebben deze uitdaging met ons aangegaan. Mm-hmm. En daarvan laten we alvast een stukje zien, een preview, dus een voorproefje op het Schelmenhofje. Ja, en als u dan natuurlijk wilt weten wat daar nog meer allemaal te doen is, dan ga ik toch even met je naar 4 juni, donderdag 4 juni in het Cultuurhuis. Ja, dat klopt. Daar is ook iets aparts, hè? Vertel. Ja, want daar is eigenlijk het totaalresultaat te zien van de productie Wakker, een collage. En daar hebben aan meegewerkt en nog in repetitie daarvoor. Dat is DK Heerlen, toneel, het dramatische kunstkring. Mm-hmm. De zeemansliederen van de Broeker Chanties, Chanticoor uit Hoensbroek. Ik wou net zeggen, die moeten uit Hoensbroek komen. De Broker Chanties. De Broker Chanties, ja. En dameskoor Maria Rade, die staat daarbij ook op het toneel. En die gaan helemaal los met hun muziek. En fotoclub Zuiderlicht, die heeft een aantal foto's gemaakt van de repetities voorheen al. Ook bij de gezelschappen zelf, bij de verenigingen. Dus eigenlijk in hun eigen huis. Mm-hmm. En dat krijgt ook een rol in de voorstelling. En waar zitten die, fotoclub Zuiderlicht? Toevallig zijn eigenlijk al deze verenigingen dat die zich in Hoensbroek en regio een beetje repeteren en samenkomen. Dat dacht ik al. Ja. En natuurlijk een fotoclub is heel flexibel. Dus daar komen ze wel samen voor hun fotobesprekingen en techniekbesprekingen. Mm-hmm. Maar zij zijn natuurlijk heel flexibel en mobiel en kunnen overal naartoe om foto's en inspiraties te doen. Daar moet je wel één ding bij vertellen. Hè? Want de voorstelling is gratis toegankelijk. Maar natuurlijk, omdat het in het cultuurhuis is, moet daar wel even vertellen. Ja, dus het is inderdaad gratis toegankelijk. Het is op donderdag 4 juni om 8 uur 's avonds begint de voorstelling. Maar je moet wel even in je plaats reserveren. En dat kan met een e-mail naar info@cultuurhuisheerlen.nl of even via een telefoontje van 045 561 2121 om het helemaal af te maken. Dat dus wat betreft de Week van de Amateurkunst in Heerlen. Maar in het Cultuurhuis is veel en veel meer te doen als dat alleen, hè? Ja, dat ook, ja. Vertel. Ons nieuwe programmaboekje is nu in de maak. Dus dat zal in juli ook weer klaar zijn en voor iedereen op te halen en te ontvangen. Mm-hmm. En dan zijn die muziekcafés op dinsdag, die staan er allemaal weer in. Dan hebben we ook weer toneel wat je kunt bezoeken. Vakantietijd nog? Ja, wij zijn wel gesloten inderdaad. Tot wanneer? Ergens? Ja, dat zou ik zo uit mijn hoofd moeten weten. Hè? We zijn van 18 juli tot 18 augustus. Even zo uit mijn hoofd. Zo'n maandje. We moeten een beetje opladen. Klein maandje. Dat dus, wel, ja. En als je wil weten wanneer dat precies is, dan kijk maar gewoon op de website daar, ja. Van het Cultuurhuis. Ja. Goed, dan ga je dus weer met die elke dinsdag aan de slag. Maar ook in de weekenden is daar ook vaak genoeg iets te doen, hè? Ja, zeker. Ja. We hebben ook muziek, dans, voorstellingen. De verenigingen van het platform Amateurkunst die maken ook gebruik om zichzelf daar te presenteren. Mm. Ja.
En dat het platform Amateurkunst Heerlen is er eigenlijk ook voor allemaal vragen en verbindingen te leggen tussen de verschillende verenigingen. En dat doen we onder andere door themabijeenkomsten te organiseren. Zoals? Bijvoorbeeld, wat is al geweest of wat gaat nog komen? Heb je daar enig idee van? Ik heb daar wel een idee van, maar ik was helemaal voorbereid op alles wat er volgende week plaatsvindt. Maar de themabijeenkomsten die wij onder andere organiseren gaan over subsidieaanvragen, ledenwerving, maar ook een stukje PR en publiciteit. Van wat kunnen ze doen? En ik ondersteun dan ook wel bij het schrijven van kleinere aanvragen om daar ook fondsen voor te werven. Ja, heel, heel belangrijk in deze tijd. Want de subsidiekraan die gaat alleen maar dichter en niet verder open. Dus je moet proberen overal inderdaad iets binnen te kunnen harken. Met het respect voor het woord harken. Hè? Want die amateurverenigingen hebben het al zwaar genoeg. Hè? Niet? Jazeker, toch? Ja, zeker. Het is natuurlijk ook een hele veranderende tijd. Dat eerder hadden we natuurlijk een vereniging, dan zat je in de wijk. En als je dan een school in de wijk had, dan zat er ook de leerkracht bij. En mijn collega Roger Latasser, cultuurcoach, die heeft daar ook een hele grote beeld over laatst geschetst. Van, weet je, daardoor had je ook veel meer mensen van, die gaat met de leerkracht mee naar de harmonie of de vervaar of de toneelclub. En dat is nu gewoon een stukje minder natuurlijk. Dus wij proberen dat ook wel meer zichtbaar te maken en ook wederzijds te helpen. Wat is er allemaal te doen aan activiteiten? Trouwens, wat betreft die voorstelling Wakker, wat jij daar straks zei, waar Roger Latasser uiteraard de coördinatie zeg maar voor heeft gedaan, die samenwerkingsvoorstelling. Nou, dat zit bij Roger wel in goede handen. Daar ben ik vast van overtuigd. Ja, absoluut. En het is ook een heel leuk proces om, ik zou wel eens een beetje productieassistent daarnaast te mogen staan en mee te kijken. Van heel abstract tot dat wat er dadelijk gaat staan. Ja. Je bent toch even aftastend samen van hoe gaan we allemaal samenwerken, gaat dat lukken? En gisteren hadden we een repetitie en dat was gewoon feest op het podium. Ja. Ja, die Roger is ook een duizendpoot. Hè? Die kan dat wel verbinden, laten we het zo maar zeggen. Hè? Waarom moeten de mensen aanstaande zaterdag naar Heerlen komen? De mensen moeten aanstaande zaterdag naar Heerlen komen voor de aftrap van de Week van de Amateurkunst Heerlen. De stad als speeltuindag, want er is dus door het hele centrum van alles en nog iets te doen. Mm-hmm. En ook heel toevallig, dat begint wel eigenlijk pas 1 juni, start ook de Week van de Mentale Gezondheid. En als er iets goed is voor de mentale gezondheid, dan is het wel kunst- en cultuurbeoefening. Het wakkert de verbeeldingskracht aan, het maakt gelukshormoontjes aan. Dus het is alleen maar een win-win situatie. Ja, nou snap ook iedereen waarom dat ik de Parkstad Cultuuragenda doe. Hè? Want daar doe jij vitamintjes mee op, enfin, noem maar op. Kunst, cultuur, educatie en vrije tijd, daar gaat het om. En dan natuurlijk 4 juni, allemaal naar het Cultuurhuis in Heerlen. Wel even aanmelden van tevoren hè? Op info@cultuurhuisheerlen.nl of telefonisch op werkdagen tussen 10 en 5 onder het nummer 561-2121. Goed, wil je er nog iets aan toevoegen, Sarah V? Of hebben we alles gehad? Wat ik er nog aan toe wil voegen is... Voeg toe. Ik pak mijn tijd. Is het hele programma van de Week van de Amateurkunst Heerlen is te zien op www.amateurkunstheerlen.nl. Mm-hmm. En we houden het allemaal makkelijk. Hè? Dus www.amateurkunstheerlen.nl voor het hele programma van de WAC. De WAC. Hoor hoe ze dat zegt. De WAC. En wat is dat? De Week over de Amateurkunst. Ja. En het is, wil je ook een mooie flyer en een heel mooi blokkenschema om lekker in je broekzak mee te nemen, kom dan gewoon even langs bij Cultuurhuis Heerlen en ze liggen bij de ingang. Dus dat is ook nog een tip. Het is een heel vol programma door de hele week. Dus ik kan niet iedereen nu een plaats geven. Maar ik wil er eigenlijk gewoon even 3 noemen. Dat is echt leuk om dat ook te bezoeken. Dat is de open repetitie van Extremo Next Level Percussion. Dus dan kun je flink swingen. En dan neem je oordopjes mee. Dus
ze hebben het ook voor je als je komt kijken hoor. Maar het is een geweld. Maar fantastische muziek. Mm-hmm. En dat is in het gemeenschapshuis Heksenberg op dinsdag 2 juni. Dan wil ik nog even aanraden of een tip geven om de toneelvereniging Trikkeltrak speelt Anna te bezoeken op zondag 7 juni. Dat gaat ook over hoe ga je om met iemand die Alzheimer heeft. Wat gebeurt er bij hem of haar? Mm-hmm. En dat is in het Corneliushuis. En jachthoorn en trompetterkorps Edelweiss. Ja, wie kent ze niet? Wie kent ze niet? Die maar ongetwijfeld ook aan het Wereldmuziekconcours weer gaan deelnemen, zeker weten? Die gaan deelnemen aan het Wereldmuziekconcours. En die kun je ook tijdens de Week van de Amateurkunst even aanmoedigen wanneer zij daar hun repetitie voor lopen. Mm-hmm. En dan heb ik natuurlijk nog een shout-out naar alle andere verenigingen en makers die dit weer mede mogelijk maken. Want uiteindelijk gaat het om hen. En zij zijn de amateurkunstenaars die we gewoon allemaal moeten bezoeken. En de amateurkunst moet absoluut blijven bestaan. En ik zou zeggen, u moet ze allemaal een warm hart gaan toedragen daar in Heerlen. In de week van de WAK. De week van de WAK. Sarah Veen, mag ik jou bedanken voor de komst naar de studio. En fijn dat jij zo snel in de gelegenheid was om nog even snel voor dat weekend en voor die komende week hier naar de studio te komen. Ik zeg altijd, dankjewel, adie en hotti vrije. Adie wa. Adie wa. Adie wa.